Welkom bij Garage. Mijn naam is Gijs Buurman en in deze video gaan we eindelijk racen op Zandvoort. Ja, dat horen jullie goed. Wij gaan met een goedkope raceauto die ik heb gebouwd naar Zandvoort vandaag. Mijn eerste echte trackday. Dus ik ben echt zeer benieuwd hoe het gaat. En ja, de auto is er klaar voor. Let's go! Oh yes, we zijn in Zandvoort en het weer ziet er eigenlijk super goed uit. De weg is helemaal droog, dus de baan zal ook wel droog zijn. Het is nog steeds wel bewolkt, dus ik vraag me wel een beetje af of het droog blijft. Maar goed, voor nu ziet het er heel goed uit. Dus we gaan lekker genieten. Yes, we zijn er. Nou, nog even uitzoeken waar ik heen moet. Ja. Middelste baan. Oké, is goed. Dankjewel. Ja, en dan is het toch echt tijd om de eerste keer de baan op te gaan. Met me mee gaat mijn maatje Royce in. Die heeft al 1 sessie ervaring, dus die kan mij een beetje op weg helpen.
vette bak. Ja, Echt vet. het smoken valt wel tegen. Maar... Ja, nou ja, ik weet niet. Misschien valt dat tegen, maar aan de andere kant is het wel gewoon... Op zich het is voldoende wel loltijden. Ik denk dat hij net zo snel is als die van mij. Ja? Ja. Ja, goed. Thanks. Ja, en dan ga ik nu de tweede sessie in. En ik sta er nu helemaal alleen voor. Royce die gaat met zijn eigen E36 rijden. Dat is een 325i, een rode. En het is ook wel leuk om even te kijken hoe, hoe die vergelijking tussen die twee auto's is. En kijken of ik hem bij kan houden.
zo ben ik weer terug vanuit Zandvoort. De auto heeft het echt super goed gedaan. Het was echt super leuk om met de auto echt op een trackday te racen. En het inhalen van andere auto's en zo. Dat zijn van die dingen, dat heb je op de Nürburgring toch een stuk minder. Ook omdat het wat spannender is. Het is 1 rondje. En hierbij blijf je rondjes rijden. Waardoor je het circuit ook echt een beetje kan leren. Het toffe daarvan is ook wel dat ik wat meer richting het limiet ben gegaan van de auto. Het limiet van mezelf. Maar ik ben er ook een beetje overheen gegaan. Af en toe echt net te laat gerend. Of net te hard door de bocht gegaan. Waardoor je erachter komt waar de grens ligt. En dan moet je het opvangen. En dat is wel heel makkelijk bij deze auto van boven. Want als hij aan de achterkant begint weg te glijden. Je voelt hem echt gaan. En dan kun je hem opvangen. En dan heb je hem gewoon zo weer onder controle. En als je met iets te hard een bocht ingaat, dan voel je dat de voorwielen een beetje moeite beginnen te krijgen. En dan weet je van, oh, dit is net iets te hard. En dan ga je van het gas af. En dan begint hij weer grip te krijgen. Dus het is echt, wat dat betreft echt een fijne opstelling. De hele balans tussen overstuur en onderstuur is best wel mooi. Misschien dat hij toch iets te snel overstuurt. Dus ik moet even kijken of de achterkant, of daar nog iets aan kan fixen. Dat hij achter iets meer grip krijgt. Ik heb zo vermoeden dat hij iets te laag staat eigenlijk achter. Waardoor hij iets te veel camber heeft. Een beetje technisch verhaal. Maar ik denk dat hij daardoor wat minder grip heeft achter. En natuurlijk ook even een shout-out naar Royce die er ook was. Het was super gezellig dat we er samen even waren. En handig dat hij mij de eerste sessie even op weg kon helpen. Want als je zo'n circuit oprijdt voor het eerst, is het toch al is best wel spannend eigenlijk. Want je hebt echt geen idee waar de bochten heen gaan. En je kunt natuurlijk ook niet super rustig gaan rijden. Je kunt wel wat rustiger aandoen. En door deze hele ervaring heb ik nu ook echt super veel zin om weer wat meer trackdays te gaan doen. Dus daar ga ik toch wel even naar kijken of ik daar wat meer tijd nog aan kan spenderen. En ik merk nu ook wel dat ik toch nog een paar kleine dingen wil tweaken aan de auto om hem nog beter te maken op het circuit. Maar goed, dit is dus gewoon de laatste video van dit jaar. Bedankt weer voor het kijken. Zorg ervoor dat jullie mij natuurlijk weer volgen voor volgend jaar. Ik heb weer wat leuke dingen op de planning staan, dus dat wordt super leuk. Dus bedankt weer voor het kijken. Een gelukkig nieuwjaar en tot de volgende keer. Later!